hier is je het squallet, denk ik. Maar nu is het op de schaatsbaan. Wat vind je daarvan? Ik ben hier vrij. Dat komt al helemaal goed uit. Ja, En toen tochters van de morgen ik je schaatsen. ja. Wat tochters toen ze wekken waast? Ik ga heel zin in mee. Eigenlijk alles wel leuk als schaatsen. Ik vind het hier gewoon prachtig en de kist gewoon lekker schaatsen. Dat is het een beetje. Nou, we zijn hier vrij en we mochten gratis meer inkomen. Dus we zijn bij Squall een beetje. Hoe gaat het not nota? Wel goed, maar sommige onze docenten ik al van. Dus dat vind ik wel heel grappig.